ya trove cerca Goriaca. Najim Severina anase na Holanda. Su mayor nang y su otro rumanang si anase na Kosovo. Eta actor, cantante y eta arriba trapi di popularidad va yendo arriba. 3 años largo ela protagoniza el rol de Simba en The Lion King. Promeco COVID-19 estaba arriba tour de obra Kinky Boots. Najim nota papiamento, pero eta comprende turcosi. Het is een beetje saai, want ik kan niet werken, dus ik moet een beetje vermaken met dingen thuis doen en vrienden en familie. Dat is dan weer wel goed. Eigenlijk wat dat ding is stijging die bo carrière, correcto? Ja, ja. Ba je bo premier rol de Lion King, hoofdrol. Anto awobota den otro hoofdrol, den Kinky Boots. Yes. Con esa kita sinti ku di repente tu cosa shutdown. Ja, we kunnen er niks aan doen. Dat is het hele ding. Het is echt een ziekte en een epidemic. En ik vind het jammer dat ik gewoon niet verder kan, maar het is wat het is. Abo tinha suerte ku bota in dienst van een compañía importante di theater, ku ta stage entertainment. Ja. Dus bo salario ta sigi corre normal. Ja, maar mijn contract is nu geëindigd, omdat de show zou stoppen in april. Dus in principe moet ik het nu ook een beetje uitzoeken hoe en wat. En het stresst wel, want ik denk wel, oh nee, wat moet ik doen? Dus ja. Ja, alle theaterbedrijven die zijn nu gewoon een beetje aan het zoeken, hoe kunnen we de theaters nog steeds laten draaien? Hoe kunnen we nog ervoor zorgen dat er mensen in het theater kunnen zitten? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat we met 20 à 30 personen, acteurs, onstage samen kunnen werken? Hoe kunnen we dat samen krijgen? En dat is nu een beetje de zoektocht hoe ze dat gaan doen. Dingen worden uitgesteld, ook in andere landen, weet je, de audities en zo worden allemaal een beetje uitgesteld. We moeten allemaal voorzichtig zijn. Dus ik denk dat ze ook gewoon wachten. Agora aqui, para botar me também assim aanvraag, para botar uitkering, para botar me possigi biba. Ja, dat is wel wat ik nu moet doen. Want of ik moet een andere baan gaan zoeken in een andere sector. Kijken hoe ik dit kan overleven. Pero abo studia theater, no? Ja, maar ik weet niet. Ik moet gewoon kijken naar nieuwe dingen en ik weet niet zo goed. Ik weet het ook niet zo goed, maar ik moet wel keuzes gaan maken nu. Want anders kan ik ook mijn huur niet betalen. Ja. Botaba ta saku The Lion King tating un Caribisch-Nederlands teentje na anya 2009 Danny Yanga tabata den hoofdrol ko aboting our abo Q-chance today ta metata untu kubo ding. Ik denk ook dat je in theater of in tv heb je verschillende types nodig en verschillende kleuren en ik vind dat iedereen gerepresent moet worden en dat iedereen gezien moet worden en ik ben ook trots dat we daar staan en dat we het doen. Abo anase na Holanda pero boting afinidad ko Kosovo? Ja, beide mijn ouders zijn er geboren en mijn broer is er ook geboren en mijn zus, eigenlijk bijna iedereen is geboren, behalve ik. en ja, ik hou van Curaçao. Ik ben er denk ik al 10 jaar niet geweest nu. Maar het is wel het volgende wat ik wel weer wil doen. Want ik heb ook heel veel familie in Curaçao. Ik heb ook vrienden die naar Curaçao zijn verhuisd. Zo. Bota yung tiki jammer ko bonota papiamento bota comprende tu kosi. Ik versta alles. En ja, en het ding is, mijn vader appt in het papiamento, praat geen Nederlands tegen mij. Maar ik weet het niet. Ik ben hier geboren en ik heb hier op school gezeten en ik weet niet, soms ik weet niet, er zijn heel veel mensen die hier ook geboren zijn en gewoon thuis wil praten, maar ik weet niet. Ik ben bang dat ik een accent heb en dan schaam ik me ervoor. Dus bota papiesi. Nee, maar ja, ik versta alles. Dus we kunnen gewoon een conversatie hebben. Kiko Basinha como actor joven voor die rol die Simba. Simba die heeft mij geleerd om niet weg te lopen van je dingen. Gewoon te gaan voor wat je moet gaan en te accepteren wie je bent. En ik denk ook minder bang zijn. Want Simba is eigenlijk ook gewoon heel bang en daarom verstopt hij zich voor de veiligheid. Maar
yeah, don't be afraid and just do what you gotta do and own up to who you are. Bopo bisa ko botaba tapar se semba un tiki, prome ko borol? Ja, wel een beetje. Het was wel een goede typecasting, ja. Anto, ahora que eigenlijk den borol die Lola, como drag queen, bota tinko bij helemaal open up, in mustra, bo party femenino. Ese tabata difícil? Het verschil tussen Lola en Simba is heel groot. En ik dacht ook, toen ik de auditie kreeg, dacht ik, nee. Ik ga deze auditie niet doen, want het is niks voor mij. Ik durf het niet. Ik spreek me niet eens aan. Maar toen ik de auditie deed en toen ik het script las en toen ik zag waar Lola voor stond, als een donkere man die gewoon wil zijn wie hij is. En doesn't apologize for who he is. Die gewoon is wie hij is. En ja, misschien gek. Soms dat je denkt, oh wow. Maar laat ook zien hoe de maatschappij in elkaar zit. En waarom laten we elkaar niet gewoon allemaal zijn zoals we zijn. En wees ook gewoon wie je bent. Al ben je heel uitbundig, al ben je heel saaiig, zeg ik maar, of heel introvert. Wees wie je bent en geniet ervan. En daarom dacht ik ook, oké, ik moet deze rol eigenlijk spelen. Want dat leert mij ook weer heel veel om dat open te zetten. Boting nieuw plan para the future? Hey, mijn plan is eigenlijk gewoon om zoveel rollen te mogen spelen die ik leuk vind. Dus ook op tv, ook in een musical, ook op theater. Ik wil gewoon dingen doen waar heel weinig mensen komen. En vooral Antilliaanse jongens, meisjes te bemoedigen om gewoon te doen wat je moet doen en te gaan. Want er zijn niet heel veel acteurs en zangers en actrices van kleur. En ook omdat die gewoon niet daar komen nog. Maar ik heb precies van, laten we het gewoon doen. En dan wil ik wel een voorbeeld daarvan zijn. Bota canta también, pero vos estás haciendo mucho con cantamiento. Nee, ik vind acteren is er voor mijn nummer 1. En de rest komt er gewoon bij. Maar je bent een fantastisch zanger, hè? Ja, ik wil zingen. Bota mira por mes ooit quizás de un rol na papiamento? Ja, zou ik eigenlijk wel willen. Maar dan moet ik dus over mijn angst komen. Maar ik zou dat wel doen. Zeker, absoluut. Boke manda un saludo para bo familia na Curaçao, bo amigo na. Hoi familie. Ik kom snel. Ik kom snel weer naar Curaçao. En Uka, I love you. En al mijn vrienden en tantes en ooms en nichtjes en neefjes. Love you guys. Shonan, ahora aquí van a seguir manteniendo distancia y me conta Cubo para el próximo episodio. Chao.